Wat ik altijd meet in feite, en dat is niet echt hard meetbaar, maar wel heel erg zichtbaar. Dat is als zo'n klas kinderen weer uit de zaal komt en hun optreden gehad hebben. Je hebt ze zien staan stralen op het moment dat ze aan het zingen zijn. En je hebt gezien hoe enthousiast die ouders en die grootouders en iedereen die erbij is ook daarvan wordt. En dat iedereen met een ongelooflijk blij gezicht er weer uitkomt. Dan denk ik, daar is dus iets gebeurd wat je misschien niet kunt uitdrukken in cijfers. Misschien niet kunt uitdrukken in euro's. Maar ik weet zeker dat bij iedere keer dat er gezongen wordt in een klas, dat er een optreden is waarbij een kind zich kan presenteren. Dan is er innerlijk iets gebeurt en dat is de grote waarde van dit project. Dus het gaat niet zozeer om iets wat nuttigs is, om iets wat educatiefs is, maar gewoon zingen is fantastisch. Zingen is een belevenis en je doet het met elkaar. En je stemt met elkaar de toon af en je bestemt met elkaar het ritme af. En dat is gewoon een extra, toch ook een stuk leren van hoe manifesteer je in de maatschappij, hoe werk je samen met anderen en wat kun je eraan profiteren en wat kun je eraan succes aan beleven. En het is gewoon heel, het is leuk, het geeft energie voor een volgende stap waarbij je weer op een andere manier met je met kwaliteiten en met je hersenen om moet gaan. We hadden niet gedacht, laten we zeggen, dat het zo'n impact zou hebben, dat het ook zoveel enthousiasme zou losweken bij betrokkenen, bij de kinderen, bij de ouders van de kinderen, hier op de muziekschool, bij de gemeente. En dan wil je toch kijken van, kunnen we op een of andere manier daar nog een vervolg aan geven? En daar hebben we dan nog een bescheiden bedrag voor beschikbaar. En dan zal het project zich zelf moeten gaan bedruipen. En thuis, wordt er bij jullie thuis wel eens gezongen? Nee, we doen soms vaak televisie op. Papa en mama zingen niet? Nee, mijn moeder altijd, maar dat is een vast stem. Als ik hartstikke blij ben, dan ga ik meestal zingen. En dan zing ik altijd Meneer Tovenaar.